Dit is maar een beetje, hè? Ja. Het is beter als in Wit-Rusland, hè? En dergelijke. Ja, want daar is het serieus, bedoel je? Dat is echt ook? serieus. Ja, ja. Kijk, hier is het gewoon Oefening. hopelijk niet noodzakelijk. Nee, maar je hebt heel wat sympathie voor het leger? Jawel, Ach. jawel. Jou net zo? Nou, dat weet ik niet. Ja, natuurlijk. Ach. Want het is natuurlijk ook een beetje een charme-offensief, hè, dat ze hier binnen. Ja, nou, let ze maar wat, hè? Nee, ik vind het niet zo leuk. Ik vind het wel leuk. Het is leuk is dat ze bij je zien. Als ze maar geen schade berokkenen. Is er nog eens een keer geweest? Nou, dat weet ik niet. We komen hier krek, dus... Ik heb gezien in het Sauerland en daar hebben ze toen het Amerikaanse leger hele wegen met die rustvoertuigen beschadigd. Dat vind ik wel zonde. Dus Ja. dat doen. Ja. Die mannen van Ommerint moeten echt gewoon door kunnen natuurlijk. Dat kan niet de bedoeling zijn dat het economisch verkeer wordt tegengehouden. Er wordt actie ondernomen, AI. Nou, Sanjem in het voort wordt misschien wel een hele heftige actie. Er zijn 150, 200 mensen bij belutsen. De vaartdoorn hadden we misschien wel opblazen. Niks van dat alles gifvrij. Restig hint het Samarine-macht. Nou, dat valt op zich wel mee. Ze hebben eerst goed schiks geprobeerd. U hoorde ook dat ze zeiden van nou, geef u over, want u hoort hier niet met uw rebellenclub. En als het niet goed schiks kan, dan gaat het dus kwaadschiks. Friesland is het terrein voor een grote militaire oefening van de landmacht. 1300 militairen oefenen 9 dagen lang. De militairen zitten roenom in de provincie, onder andere hier in Haas. Er wordt een veldhospitaal opgebouwd en al het eten en de brandstof van de verskate voertuigen worden hier opslaan. De militairen zien je als stabilisatiemacht. Oefen je met je inzet de rest rond te brengen in een bepaald gebied. Een aantal hoofdnaderingsmogelijkheden. Zuidoost van het object loopt hier de Kompionsvaart. Om deze weg heen staan ook een aantal bomen, een tussenafstand tussen de 10 en 15 meter. Ja, dat beperkt ons ook in het zicht. We trainen vandaag de procedures ben echt en de procedures die we hier doen. Eigenlijk hetzelfde als de procedures die we in Afghanistan hebben of bij dan ik maar. We beseffen wel dat we hier net goed trainen. De daadwerkelijke uitvoering in een missiegebied waar dan ik maar van mindere kwaliteit is. We doen nu in de 80 jaar oorlog, 24 uur. Dat is geen grap. Ja, dan gaat het ergens fout. Ja. In Oeruzgan hingen we eigenlijk binnen 3 weken 2 mensen gesneuveld. En ik denk een 20-tal gewonden. We hebben een aantal zeer zwaar gewonden. Dat hebben we gelukkig net naspelen. Maar soms denk je wel eens waar train ik voor. Maar toen heb ik een aantal situaties meemaken waarvan ik dacht, hey, dit is wel weer. Uiteindelijk hebben we ergens een hele groot incident gehad met 28 mensen, Afghaanse burgers, afgevoerd worden met helikopters. Dat ben denk ik we wel getraind hebben, maar toen we trainden zijn we dit is onwerkelijk. Waarom moeten we dit trainen? Maar soms gebeuren dingen in de uitzending, de West-Volks was ook, die hij gelukkig wel traint, die zit ergens in een systeem en dan kiest maar honderden. Die Freggo Ja. moet wel morgen uitgevoerd worden. Ja, want hij moet verdonken. En de truc zit erin. De ene brug ligt in het ene vak, de andere brug ligt in het andere vak. Dus de een ligt bij Bravo, de ander bij Alpha. Of waar ben je op uitzending geweest? 6 keer. 3 keer naar Bosnië, van 1994 en 3 keer naar Afghanistan. Ja, tijdens de uitzending ben ik battle captain. Dus als er een gewonde valt in die regio, dan is het battle captain meestal als eerste bij. We hebben een aantal incidenten al gewoon in ons operatiecentrum. Maar ons operatiecentrum niet de uitvoering monitort. En dat kan ik eigenlijk wel in op in koppelen om dingen die je mooi maken tijdens missies. In Boppedat zit het over Joegoslavië, want het wordt heel iets spannender in dit toch burgeroorlog teisteren gebied. De VN liet het machteloos te zien hoe het er heel iets maler gaat. Maar dags bedoelt men er alles aan doen om de situatie in de hand te houden en misschien zelfs wat te verbeteren. Toch de humanitaire hulp voor de bevolking en het sturen van waarnemers naar het oorlogsgebied. Ben je er klaar voor? Heb je de luitenant al gefeliciteerd? Ik heb al gefeliciteerd.
Nee, hij is jarig vandaag. Moet precies passen. Nou, misschien dat dit... Wacht even, doe hem eens terug. Kijk, dit gaat... Kunnen de wapens even laden alvast? Begin lagere school, het soldaatje spelen. Dat groeit uit tot een keer op een open dag of een militair voertuig zien. Ja, dat wekt dan de interesse. Zo is dat altijd bij me gebleven. Wij draaien een oefening in de provincie Friesland. Er zijn een aantal partijen met elkaar in conflict. En wij zijn daar om een beetje de stabiliteit een beetje terug te brengen. Ik ben zelf 4 keer op uitzending geweest. In Afghanistan heb ik in Kandahar gezeten, in Kabul en in kamp Holland in Kuit. In Irak zaten we in Al-Samama. De 26-jarige militair Dave Steensma uit Frencher is juist toen omkwam in Irak. Hij raakte deerlijk verwonden bij een onslag met een handgranaat. Het is de eerste Nederlandse militair die het in Irak de deur vindt. De verslijnis in Frencher is grut. Maar de onslag leidt ook de discussie waarop dat Nederland haar militairen verrommelijke mat uit Irak. Mag u armen spreiden? Nee, ik heb gewoon sport. Telefoon, kan dat? De sleutels. Wat heeft die mevrouw? Ik weet het net. Zie je niks metaals? Nee, de riem. Ja, die rits. De rits? Ja. Nee, ik heb gewoon dit sportbroek. Ik zeg sport. Nu mag u omdraaien. Nu gaat hij aan deze kant. Ja, ze moeten het doen. Het is een oefening, dus we werken gewoon even mee. Ik heb geen haast. Als iedereen nee zegt, dan werkt het niet. Ja, klopt. Toch? Ja, hier leren wij van. Dit is, ja. Ja, hebben we ook begrip van dat ze oefening maken en dat ze dat hier doen. Ja, waarom niet? Het zal ergens moeten. En nu? Moet ik hier nog niet uithalen? Nee hoor. Mag ik mijn paraplu pakken? Ja, Dat tuurlijk. mag ook niet. Pak Ja, die paraplu. mag dat? Waar heeft u die liggen? Het doel van zo'n VSP is bijvoorbeeld het tegengaan van smokkelwaar of wapens. Ja, het is een beetje afhankelijk van de opdracht. Ja, dus. Ja, die chainsplicht is afgeschaft. En soms denk ik wel eens van, moet dat er invoerd worden sommige dingen. Dat het meestal toch meer waarde hechten om... Ja, het was vroeger altijd een stukje opvoeding mooi, het tjenst. De tjenstplicht. Ik heb er nooit... ik weet dat mijn mannen zei, die hebben wel tjenstplicht gehad. En als die groep dan bij elkaar zit, ondanks dat ze elkaar vroeger net kennen. Ze hebben heel soort verhalen die ze mooi met elkaar maken hebben. Wat toch een bepaalde band hebben. En dat het die jeugdzint wil, die heeft dat net meer. Hey jongens, succes! Hey, hartstikke bedankt in ieder geval voor uw medewerking. Ik begreep dat je dat gestegen had. Nou, ik versta het zeer slecht even. Ja, maar dat is ergens zoals ik tegen komen. Dus, Oké. Nou ja, heeft u toevallig nog mensen gezien in een ander camouflagepak dan dit, toevallig? Nee, ik ga helemaal in de machine. Oké. Ik zie hem nog wel. Ja, oké. Hey, nog een fijne dag verder. Ja, dank Ga je rustig door. En let op mijn collega's dat u niet afbrengt. Oké, succes. Ja, dankjewel. Ja, met Alva Team. Hey Janko, jongen. De meeste mensen die geen familieleden hebben binnen Defensie of geen kennissen of burden of zo, dan moeten toch best wel 4 van een bed houden. En toch deze oefening, en dan kan ik zien wat de landmacht precies allemaal doet. Zodat er misschien meer begrip is van de burgers. Zodat ze eigenlijk weten van, hey, dit doet de landmacht ik. En net alleen nog maar je yield opmaatje.
Ik informeer je uiteindelijk. Ik zal zo snel mogelijk een aantal eenheden die kant op tasken. En uiteindelijk ook de CMI laten deroteren en deze opdracht gaan laten uitvoeren. Een uur van tevoren, dat is een opdracht van onze hogere baas, wil hij eigenlijk een element hebben die de persoon en de locatie onder waarneming heeft. Het is mijn baan, ik doe het nu dik 20 hier en ik vind het prachtig om te doen. Ik ben 4 keer uitzonden geweest. Ik ben eerst naar Srebrenica geweest, ik ben naar Kosovo geweest, ik ben naar Irak geweest en 2 keer naar Afghanistan. Eind november wie Albert Poortema van Driels voortgingen voor zijn tweede missie in Afghanistan. In april zou er weer omkomen. Wat de 22-jarige korporaal Sneu met zijn groep en wenten met wapens troostiekert, gaat het mis. Ik vind het verschrikkelijk om u te moeten melden dat het zeer waarschijnlijk is dat de militairen door eigen vuur om het leven zijn gekomen. Bravo, hier Echo. Hier Echo, we zouden bij het station de jongens afzetten. Is daar iets in veranderd? Hier Bravo is positief, ik ga naar het station over. Dus in mijn ervaring met uitzendingen komt dit best wel dicht bij de werkzaamheden die je ook op een uitzendcompound hebt. Patrouille lopen in de omgevingen hier. Dat wat nu ook gebeurt, dat doe je daar ook. Het praten met lokale bestuursleden. Ja, dat is ook iets wat we op uitzending veel doen. Laatste 8, 9-0, 1-0, 8-1-5-2. Tot zover over. Romeo, hier Echo 1. Romeo niet gehoord. Uit. Ze willen ook weer een beetje de militairen wat meer naar buiten brengen. En de mensen meer kennis laten maken, ook met de soldaten. Dat we ook gewone mensen zijn en gewoon benaderbaar en openstaan voor vragen. Dus je hier heel akkerom wat terug of ja. Ik heb beter s'nachts komen, want dan rent je s'nachts al wat ik een spuit erom. Hij is meer kans op verdachte wel echt wie hè? Dat is wat op een ijs zo. Ja? Ja. Verleden weekend nog bij Zuidermem, maar bij jou dat is ik nog niet meer uit. Raar idee hè? Ja. Nou, het is niet altijd actie. Kijk, een actie, daar gaat heel veel voorbereidingen aan vooraf. Nu zit ik in de rangen dat ik zelf betrokken ben bij de voorbereiding. Maar in het begintijd was voorbereiding ook wachten. Wachten en soms op kazernedagen dan is het soms kan het wel eens wat saai zijn. Ja, nou, je moet ook een beetje het idee hebben dat hij aankom gastvrij bent, hoor. Nou, dat wil ik zeggen. Het zijn er altijd wel. Kaaskopje. Welk koekje, Dijkstra? Nee, dankjewel. Dijkstra aan de lijn. Ja, die is wel... Hij moest over een weekend in FVC voetballen, hè? Hij moest maar mooi hebben. Kijk, wat is de situatie bij dat waterpompenbedrijf? Er is toch nog wat vijand in de omgeving gesignaleerd. En het logistiek dat staat er nog zijn spullen op te laden. Dus die gaan wij als eerste rondom beveiligen. En dan gaan wij ze begeleiden richting Harlingen. Goeiedag. Eventjes spelen? Ja. Hoort er ook bij, hè? Ja, we daar nog steeds goed zien halen, dan gaan we linksaf. Goedemorgen. Ja. Heb je verdachte dingen gezien? Ik heb niks verdachts gezien. Gelukkig. Even halt houden. Ik zie hier een auto van de gaswinning.
eens even kijken of hier iemand woont. Goeiedag, hallo. Ik denk natuurlijk, wat gebeurt hier allemaal? Maar ik zie deze auto hier. Ja? Van de gasunie. Werkt u bij Oldenboard? We hebben wel kantoor, ja. Oké. Klopt. Want dat heeft ook met onze Mario te maken. Ja, daar zijn jullie geweest vandaag, las ik. Oké. Ja. Ja. Dat is wel heel toevallig. Ja. Maar heeft u ook activiteiten daar gezien van vijand? Mensen die daar niks te zoeken. Ik ben er gisteren niet geweest. Niet geweest? Nee, nee, Oké. nee. En als in de loop van de dag mensen contact met u zoeken of die wat informatie willen weten, is dat mogelijk of vindt u dat vervelend? Ja, dat gaat niet via mij, nee. Nee, hè? Nee, Oké. inderdaad. Het is gewoon puur toevallig dat ik Ja, even langs ja. Ik denk, nou, ik schiet eens even aankijken of wel de informatie, hè? Ja. Maar geen verdachte dingen daar gezien? Nee, ik heb nog niks vandaag gezien. Hoi. Hoi. Maarten? Nou, echt hier al bij die weg langs de rails. Ja, hier woont hij wel. Mogelijk. Nee, ik zag die auto staan van dat bedrijf. Oké, check. Even kijken of we wat weten. Van die aardgas, aardgasbedrijf. Oh, goeie zaak. Nou, ieder man moet een sensor zijn, maar dat soort dingen moet je ook zien. De broer van de omkomen militair Martijn Rossier van Sint-Anne gaat net op missie naar Oeruzgan. Een paar weken waard een oefening de 27-jarige korporaal te volle. Brent moest trainen in het oprommen van minen, krijgt hetzelfde werk als waarbij Martijn omkwam wie. Op dat vond zowel Defensie en Brent Rossier dat je de familie net meer pine bezwaar matte. Dus bloot Brent thuis. Instijgen. Als je in die omgevingen komt, in die uitzendgebieden, dan zie je ook wel hoe slecht mensen het hebben. En je weet ook waar het deels aan kan liggen. Ja, dan is het hetzelfde als dat je een oude vrouw laat zitten in de bus. Dan wil je ook die mensen helpen. En dat kan heel klein zijn. Waar gaat die naartoe, kleine? We gaan de poort uit. In de grote kolonne. Het is een woestijnachtige omgeving met de huizen gemaakt van zand en steen. En vooral de geur, dat blijf je dan wel een beetje van verbrand vuil, een beetje stinkt. Kinderen die rennen stukjes met je mee, want die willen graag bijvoorbeeld een pen of wat snoep. Mensen op het land aan het werk, boeren. Zenuwachtig, gespannen, ja. Het is niet bangigheid. Je voelt het misschien wel. Dat is het kriebelen hier, kriebel in de buik. Dus je bent argwanend. Maar goed, als je zegt, je zet je leven op het spel, zo werkt het waarschijnlijk bij een brandweer ook. Bij een politieman. We gaan hier de voertuig even afzeilen. De wapens nemen we even mee. En we worden straks meegenomen naar onze slaaplocatie. En dat is, wat ik begrepen heb, ergens in die witte tent. We hebben diverse plekken nu in Friesland waar we compounds, kleine basissen hebben. En die moeten bevoorraad worden. Nou, dat is in dit geval begint dat in Harlingen. Daar hebben ze een heel groot centrum waar van alle logistiek aangestuurd wordt. Heel veel vrachtwagens. Nou, die moeten begeleid worden. Een stukje veiligheid moet mee. En zo zijn we heel Friesland eigenlijk doorgereden. En 5 is... Die spuiten elkaar helemaal naast en dat soort dingen. Ik denk dat er niet een moeilijke volk is om onder controle te krijgen als dit speelt. Wat ben ik, jongen? Hey joh! Hey! Jukbees!
Als er 1500 bij binnen, als er 50 kiezen voor de landmacht, dan denk ik dat het blij weg. En ik van de 50 die in de opleiding in, nou, dan was ik blij geweest als er 20 uur was. Als je er nu doorheen kijkt, zie je een rood puntje, hè? Ja. Zie je? Ja. En dat is de aimpoint, noemen ze dat. Met Battlefield heb je dat ook wel waarschijnlijk, hè? Ja, zeker. Ja. Wat is dat zo? Ja, succes. Wij zitten in Drachten, onze locatie. Nou, en dat kan ik zo wegzetten in een Irak-achtig omgeving. Ja, dat, Daar zijn we net geweest, we zitten in de school. Ja. Ja. Alleen voor ons is het redelijk rustig. We hebben gisteravond dan een konvooi nog gereden voor het water hier. Ja, zo hebben we nog een keer een konvooi gereden. Maar er zit, het is anders dan het offensieve optreden natuurlijk. Dus het is een rustige oefening met dat. Word jij later soldaat? Nee, ik niet. Nou, mijn vader zit er wel, maar ik wil niet zelf bij het leger. Nee? Nee. Misschien wil ik bij het leger. Ja? Ja, misschien. Waarom misschien? Nou, ik weet nog niet wat ik wil gaan doen. Dus, Maar het leger is wel een optie. ja. Een stoere spul naast, hè? Ja. Word jij later soldaat? Ja. En waarom? Ja, ik weet het eigenlijk niet. Mag je meenemen? Het leger spreekt me wel gewoon aan. En later het leger ook in? Ja, eigenlijk wel. Ja? Dat is de bedoeling. Wat was het worden dan? Ik heb nog niet heel erg goed over nagedacht. Dus, De spanning rint op bij de Friese militairen die het op vredesmissie naar Mali zullen. In december gaat de eerste lichting van een lietse 100 militairen naar het Afrikaanse land. Hoeveel strijders binnen rebellen binnen? Jij dan nog of niet? Nee, in de squalla is een stuk of 10. Oké. Ik denk dat wij van de week 4 van uur geslept hebben, om alcohol. Gevonden? 4 soms. Maar dat duurt wat lang. Is het nou gebeurd? Ja, nee, volgens mij nog net. Nee? Nee. Oh. We hebben er wel een enorm bezuiniging op Defensie. Ja, ja. Is dat dan een slechte zaak? Nee. Nee? Nee. Dat is een goede zaak. Dat is nog niet eens zo weg. Dus. Toch het nog hard gebeurd doe je maar. Als het rondom de knikker komt, zeg je maar, dan we binnen een NATO-land, dus die komen er wel bij. Hoe gaat het nou aan? We hebben de terroristen nou in de squallen hebben geïsoleerd. En we proberen nu maar een grote megafoon. Ik stop hier weer. Zodat de oorgaven te dwingen. Ja, het gaat gewoon terug inderdaad. Hey, links op de Hoe zijn de reacties van de lokale bevolking geweest? Over het algemeen positief, maar ook wij kunnen ons voorstellen dat niet iedereen blij is als wij wegen afsluiten. Dus er zijn ook wat mopperende mensen bij ons geweest. En die hebben ook officieel een klacht ingediend? Nou, voor zover ik weet niet, maar mocht dat gebeuren dan handelen we dat netjes af.
Na een weekend dan zitten we nog een paar dagen voor de raadsverkiezings. En we zorgen dan bij Rijdse ketelapper van gemeentebelang Ljouwertrediel. Hij zit al dik 34 jaar in de rier van Ljouwertrediel, maar gaat ik nog een keer voor de laatste 4 jaar dat die gemeente nog bestaat. Een man met een drive, met uitzoeking. Of, zet Partij van de Arbeid Harm de Kroonsheid. De dialoog met ketelapper, dat zijn prachtige dialogen, maar dat is het ding in het praten over luistert. Kijk, waarom zeg ik dan zei ik, en dat is weer heel vlug, maar dan zei ik al met al in die politiek. Ik heb ups en downs gehad en haast nog meer ups, denk ik, maar het is prachtig bezig. We zijn als een raket we omhoog gaan, we zijn overal we vervregen, maar dat wordt door de leeftijd, ik denk dat ik wat rustiger word, maar ik weet dat net. Nee. Dat lul je ook net, dat begreep ik wel. Nee. Nou, dan in elk geval, dat probeer je dat zelf maar te geven. En dan denk ik, dan heb wij terugzien, dan heb ik het in die politiek heel mooi gehad. Een heleboel vrienden van oorhouden en ik denk heel weinig vijanden. Had je nog zeggen politiek dus, dat ik steeds, ik heb toch meestal altijd wel wat waarderen kennen uit wat voor hoeken hij dat die. Altijd de achtergrond, dat in handel vaak extra vind ik, maar als de achtergrond van de mensen ziet je, waarom maar die man een goed keerauto hebben, waarom wil die man dat? En als je dat dan daarin verplaatsen kennen, dan kom je weer bij dat stukje gevoel, hoe sta je in het leven, dan kan je daar je voordeel mee doen.